A model, a model, a model, a model. Ai, ba. Ai, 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 ai. O pai, Siya tapanga model jong. Tapanga model, a model no mooi. Hoe gaat het met jullie mensen? Voor mij ook een sweetie daar. Je ook een valk sweetie jong. Sang. Is don. Barbagro. Je alles zo san heb sayon mi gade jong. Miwani. Wanneer gaan we uit? Geni Prado. De rest. Ote wogo te kwa koiri. Oga miskat. Ote wogo setsani. Ote wogo setsani. Kuneti ugo koiri chiso ontspannen. Ja. Dus vandaag kijk ik niet naar andere dingen. En het is vandaag zo leuk. Het is een mooie dag. Ik kom net terug van ver Wegistan, Oostenrijk, Drijkombaga. Dus Midoro, heren willen toe opschuiven. Ik want te gaan naar de Tapanga show. A show voor 2024. Utapanga show, man. Ja. Natuurlijk. Dadelijk dat zomaar dat we te koiri, mama. Je kon niet zeggen, me kon dat zeggen. We me komen mooi zani. Maar. Me arke wang. Radioprogramma. Tamara. We hebben panel. We doen live naar een mystery guest. Mystery guest. Dat interesseert me toch. Een mystery guest voor Suriname. Dat interesseert me. De rest interesseert me heel weinig. 2024 midden op wat traduro. Suma effectief. No de afeti no de fufet onderling. No de afeti de fu puru de tomorrow erger die debris uit een machtscentrum. Dat na afeti is almost feti. Afeti de wangogo feti wan feti sa eigenlijk usaptaki wo last afeti. If you can fight the man, join the man op een positieve manier. Maar meer tide, zo live tide voor mystery guest na mijn panel. Mystery guest taki. Hij is de enige persoon waarop het volk van Suriname wacht. En hij heeft oplossingen wat de vorige regeringen hebben gedaan met de mensen in het binnenland. Werkgelegenheid niet aangeschaft. Werkgelegenheid dit niet gedaan. Wel. Wanneer je een jonge leider bent, of je wil een leider worden, moet je eerst weten waar je vandaan komt. Ja, de hybride Allah zei. Maar ja, heel kort en heel cru gezegd, niemand komt met een daadwerkelijke plan hoe ze Suriname zullen redden. Geen enkele nieuwe partij komt met een plan. Maar het enige wat ik kan zeggen, we komen wel met aanvalsplannen. Maar wanneer we hebben vernietigd
is er niemand die met een herstructureringsplan komt. Stom, hè? Ik kijk naar ze en ik lach en ik denk, wauw. Het leven kan mensen doen laten frustreren. Het leven kan mensen doen laten exploderen. Het leven kan mensen niet meer doen laten denken. En zodra je niet kan denken, doordat je boos wordt of dingen gaat zeggen, dan is het niet goed. Laten we ademhalen. En ik heb geleerd om adem te halen. Maar hetzelfde heeft deze man die kilometers door het land heeft afgelegd. Kom mystery guest vertellen dat hij het volk op hem wacht en dat hij Suriname eruit kan halen. Maar amahula. Maar amahula. Wanneer we praten en wanneer we dingen zeggen, moeten we wel consequent bezig zijn om te zeggen dat wij de dingen zo kunnen aanpakken. Maar vergeet nooit dat een enkeling een drenkeling kan zijn. Ja? En ik heb de strijd niet opgegeven om over Suriname te praten. Maar als ik steeds over Suriname blijf praten, zal er nooit een konijn in mijn tuin rondwandelen, want die hoort altijd het geluid wat ik aan het produceren ben. Dus, ik ben bezig. En ik kijk, ik ben op mijn tribune. En ik volg, omdat ik al 4 jaar gesproken heb. En nu is het het jaar van kijken, wat wil de Surinamer zelf? Gaan we elkaar afmaken? Of gaan we samen de boze geesten verdrijven? Want if you anu epori en herstel de fukang betre a anu, dan je moet zoeken voor herstel voor betere a anu. No zo in pota anu puro. Maar Suriname heeft gekozen, totaal Suriname, ook in het binnen- en ook in het buitenland, heeft gekozen voor de staf van de duivel en zijn nakomelingen. Daarvoor heeft Suriname gekozen. En dan moeten we weten dat we hebben gekozen voor het beest met dubbel 6. En het moment dat je daarvoor kiest, dan moet je weten dat het niet makkelijk is om die persoon uit je leven te halen. Wij moeten niet bij een partij op dit moment weten te hangen. We moeten eerst weten wat we willen. We weten niet wat we willen. We weten niet wie we zijn. We weten niet waar we vandaan komen. We weten niet meer waar onze navelstreng begraven is. We weten ook niet wat we willen eten. We weten ook niet wat we willen worden. Maar het enige wat we weten is gratis krijgen. Maar het volk van Suriname, het gros, heeft daarvoor nooit getekend. Daarom zeg ik vaak, weet waar je vandaan komt. Ik weet waar ik vandaan kom. En ik weet waarom Suriname vandaag aan de dag in deze shit zit. Met die mooie praatjes van mystery guest
met meneer Pengel. Dan zeg ik, luister, al die Surinaamse radiostations, neem een doos lucifer en een fles liter gasoline, steek die hele shit in de fik. Want al die radiostations, uitzonderlijk hè, je moet bepaalde radiostations eruit halen. Want wanneer ik mag geen reclame hoor, maar wanneer ik naar 2 radiostations luister, dan geef ik ook nog, ik mag die reclame maken, omdat we allemaal elke middag om 6:30 of 7:30 gekluisterd zijn. Dan kan je wat leren. Baka nawos kopo, baka natori. En dan ga ik leren, maar dan ga ik ook luisteren hoe bepaalde mensen zich daar onsterfelijk belachelijk maken. Maar luister ik naar bepaalde radiostations hier in Nederland, dan zeg ik, luister, een leider moet geboren zijn, een leider moet je niet maken. Een leider moet zich niet opdringen aan het volk. Een leider moet kunnen laten zien wat hij kan. En een leider moet niet komen zeggen, er zijn plannen met Nederland gemaakt. Er waren al eerder diaspora plannen gemaakt. Er waren eerder diaspora plannen gemaakt. En ze zijn voor de dag aan de dag niet aangekomen. Maar weet waar je vandaan komt. Ik durf achter de coulissen te kijken van wat heeft er zich afgespeeld voordat deze Bouterse werkelijk aan de macht kwam. Voordat Chandrika Persat Santokhi aan de macht kwam. Het beleid van nu heeft zich al lang voorgespiegeld vanaf de onafhankelijkheid. Het beleid van nu. En dat heeft onze Surinaamse gemeenschap vandaag aan de dag verrast. Het beleid van nu is het beleid van de onafhankelijkheid, na de onafhankelijkheid. Dan kan niemand me zeggen dat als er een nieuwe partij, een jonge partij komt, dat ze het beter gaan doen. Die gaan ook verstrengeld raken met Dilip Sarju, met Ronnie Brunswijk, met Kerpalani, met wie dan ook Kilip Singh, gaan ze het moeten dealen. Omdat die de monopolie hebben om hout te exporteren, rijst te exporteren. En ze gaan hun nodig hebben. Anders gaat die regering geen stand houden. Dat heeft te maken gehad met de eerste corruptieschandalen in het land. Dat Suriname vandaag aan de dag verwikkeld is met corruptie. En die corruptie kan je op alleen maar één manier weghalen. Door een revolutie. En dan moet er een leider opstaan. En die zegt, hier is hij mijn stalen ballen. En ik ga al die mannen die hebben genomen en gestolen, ga ik censureren. En alles terugbrengen in de staat, in de staatskast. Maar er is niemand die dat gaat kunnen doen. Tuurlijk, sommige gasten zullen gewoon en weten niet of ze het beter kunnen, 100%. Dus daarom kan ik mij niet indenken dat we steeds bezig zijn elkaar als burgers in de haren aan het vliegen, waarvan we kraperen. En wanneer ik mensen intellectueel schat dat wij als bevolking intellectueler zijn dan de 52 assembleeleden in het parlement. Ongeacht van welke partij ze komen. Wij zijn intellectuele gasten
Het volk is slimmer. Maar nee, het blijkt dat wij ons weer laten pakken door onze slimheid. Maar het heeft geresulteerd dat toen, wanneer we willen weten waar we vandaan komen, waar we met VAP vandaag aan de dag en met ABO vandaag aan de dag aan een galg zitten, dan als we partijennamen moeten noemen, dan is er maar één partij in Suriname die hiervoor gezorgd heeft. Dat andere partijen niet verder hebben kunnen sturen en kunnen stuwen. Heeft te maken met het beleid na de onafhankelijkheid. Dat is het hele probleem. Dat machtshebbers de grondstoffen, de rijkdommen van het land naar elkaar toe hebben geschoven. En ze hebben het volk van Suriname geleerd zelfredzaam te zijn. Prani nyang, pran disi pran dati, waarvan akondre en verloeder 3,5 miljard de man bekisi. Sademandu, altijd de man korunu. Ze hebben de kennis niet naar het volk gebracht. En vandaag aan de dag hebben we een internet, dat bedoel ik. De monkey fenwak bana of wat kon fenwak sabai long preang en aprasi. Vermoeidheid kan je domme dingen laten uitspreken. Vermoeidheid kan je domme beslissingen laten maken. Ja. Vermoeidheid kan jou uitspraken laten doen waar je morgen niet eens naar wil luisteren. Hey, utap nanga show. Utapu nanga a show. Mi e baru nu tap nanga show. Want onderling we creëer amore bigi hat sande. Omdat hij een bedweter de. Uga bestudeer uw geschiedenis. Una bespreek a heden. U bespreek a verleden. Dat kan spreken a heden pode. Wat te wan blak man be go in NPS ding. Go actie wan vergunning na OW. En dan be kissing. Omdat zij de. NPS had iets goeds te maken tegen VAP. Voor die de hoort KTPI, die de hoort regering tot stand. Ja? Die Aaron no lusu a regering, die man no trouwe a regering. Dan sa de man do. De man lop oni. Na den kat VAP man mofo. Dat de man beginnen aan corruptie onderling. De wetenschap mocht niet naar het volk komen. We moesten alles lezen wat de ware tijd had geschreven. En vroeger was de ware tijd niet transparant. Want de ware tijd schreef wat hun opgedragen werd. Het is nu te laat. Laten we dat snappen. Dat Suriname, wie is hoe vet nu de Nausrefi. We moeten alleen maar verlichting brengen in Suriname. We moeten alleen maar Suriname in een verlichting brengen om die dagen en die jaren die onze kinderen nog moeten komen genieten, kunnen doorbrengen. Want ze zullen ook verstrengeld raken met corruptie. Het zal nooit weggaan. En het zal nog erger worden dat wanneer die corruptie je wat tegenaan wil doen, dat je aan de Bosjebrug gevonden wordt in een cementzak of in een cementvat. U tap na nga kikabu. U gos don denki pokmoto. U gos don denki say de mek omenisma. De Holistanisma na nga de Japanesisma. Bigi lowek mopo uitseranang. Die de matak de motek onafhankelijk. Omdat ze de signalen al hadden gekregen. Wat er zou gebeuren. Dat de corruptie overhand zou nemen in het land. Vandaag de dag zitten we nog steeds te oud. En niemand kan met een plan komen. We hebben een leger
We hebben een politieapparaat. We hebben cipiers. En ze worden allemaal omgekocht. Om het werk van de duivel te doen. Ja, natuurlijk, heel veel komen al. Ze vertellen niet de waarheid. En wanneer je met bepaalde mensen praat, dan willen ze oplossing. Maar die oplossing kan niet komen zolang je niet aan het Surinaamse grondwet gaat sleutelen. En die partijen die er waren, die onafhankelijk hebben genomen, hadden Suriname op sporen moeten zetten. Maar ze hebben ons steeds de ware tijd, de krant, de leugenachtige krant. De ware tijd was de leugenachtigste krant van Suriname, die nooit de waarheid heeft verteld aan het volk. Of de politici hebben nooit de waarheid verteld en gepubliceerd in de ware tijd. Laat me het zo ook zeggen. Want het volk van Suriname wist niet beter. Toen Nederland begonnen was met zijn ontwikkeling, ja, was de eerste grootste opstand in Amsterdam. Toen Nederland begon met zijn ontwikkeling met telegram en faxen, was Suriname nog steeds bezig te lopen of moffetelefoon die bechat aan ons was de eerste opstand toen Nederland begon met digitaliseren in Amsterdam. Was Nederland platgelegd, omdat het Nederlandse volk heeft gezien dat Nederland hun voor de gek houdt. En daarom heeft Suriname geen technologie gebracht naar de Surinaamse burger. Vandaag aan de dag is het Facebook. Langzamerhand heb je ping gehad, daarna kwam WhatsApp, daarna kwam eerst kwam Messenger, daarna ping, daarna e-mailen. We gingen in de rij staan bij telesuur. Waarom hebben we nog steeds één telesuurmaatschappij? Die alle monopolie in zichzelf in zijn macht houdt om vanuit de regering het volk een beetje te geven van wetenschap. Ja? Sowieso Twitter ook. Daarna kwamen die dingen. Maar Suriname heeft de regering Suriname heeft ervoor gekozen om niets te doen, omdat ze hebben gezien wat er is gebeurd toen Nederland begon met het moderniseren van hun stad en naar de bevolking toe. En na die grote manifestatie in Amsterdam zijn de Molukkers begonnen, kaping. Toen begon Nederland het besef te krijgen dat het volk wakker is. Suriname heeft ervoor gekozen om het Surinaamse volk moeilijk te maken en hun het makkelijk te hebben, zodat het Surinaamse volk niet mocht weten wat de inkomsten en de uitgaven van het land waren. Tot nu toe weet 80% van de Surinaamse burgerij niet wat de inkomsten zijn en uitgaven van een land. Laat staan de 51 mensen of 52 mensen die daar zitten. Als de vicepresident het niet weet, dan hoe weet ik het dan? Omdat ik het ben gaan onderzoeken. Mi etegunu utap nanga kikabu. Het slaat nergens op. Het geeft je alleen maar een degradatie van kwaliteit en een degradatie van onvakkundigheid. No de anayuru funaki masra dan dauloisi. Dat na piki nengesani. Terwijl samai de na kondre. Oorlog die na kondre. Dat we een soort redu srevi. Dat op een dusdanige manier. Maar we gaan bij minutie. Maar unawa gong fusuta patron. Het is de tijd niet
Mina Redman Faya me baru no alamala utapanga kikabu. Ayuru no. Poude. Ube wan bouta sagwe, ube wan NDP gwe. Maar fu set wan kondre. Pe corruptie de. Ano in wan de jij setiere. Bakate arakeren disgwe. Dan mika tegunu. Dan hebben we nog 30 jaar te gaan voordat er weer adem kan komen in Suriname. Dus una mek no one mystery guest. Kon leggen rommel uit. Dat die oudje ontwikkeling gaat naar binnenland. Wel, die mensen in het binnenland zijn nou ontwikkeld genoeg geworden. Het enige wat rest in het binnenland is een bad. Ik zeg het u. Omdat hij naar zelfs in Zuid-Afrika. Pe blakke man de mij stribitap gudu. Tramai kong de eigen man in een foto is zeer ding voor de last den gudu. En dat tijd ook vet gide leti dat de sem man dat hij o sen smak on kierding. Zo mij stellen we een vraag, ja. Een vraag. Wat kunt u concreet voor Bouterse doen? Ik kan niets voor Bouterse doen. Ik kan niets voor Bouterse doen. Wie betaalt mijn huur? Ik kan alleen maar aangeven dat er zichtbare projecten zijn geïnitieerd. En als we daardoor niet dankbaar zijn en ondankbaar willen zijn, dan zullen wij de cassave-stengels eten. En je zal bij een cassave-plant manjes gaan zoeken. En dat is wat we zoeken. Toen is dat ushak sababong, uapiki manjanak sababong, anokang. Anokang. Teishiwa manyabong, iwa gogo sukuk sabana manyabong. Ane uroko. Ja? Ik snap dat mensen gefrustreerd zijn. Maar, boy, ik ben nog gefrustreerder. Want mijn familie zit aan de overkant. Die hebben dag en nacht misschien niet te eten. Ala jure me lukutak jongen misschien wan telefoon me pasranang. Mi gado bisa dede. Of mi bera dede mi gado. Min potwa mona wasi wat et des ma dede min ma yep de beri. Begrijp je? Ik hoef ze niet te verzorgen. Maar min tedes ma mus beri. Want beri, moro hebi. Lekte im was man fenwa of fenwa preti nyang. Mijn beras man. Dat is maar money. Om mensen mij dat Suriname zei, lui is niet waar. Als de regeringen die gekomen waren, de randzaken voor Surinamers, had in place had gezet, waren we vandaag niet aan het zoeken over dingen, maar wel aan het leuren over andere dingen. Maar die randzaken zijn nooit geregeld. Omdat het moment dat je randzaken voor een burger regelt, worden ze wijs. Ik heb een paar dingen geschreven. Waarom heeft Suriname geen benzinefabriek? Waarom heeft Suriname geen dieselverwerkingsfabriek? Waarom heeft Suriname geen tapastafabriek? We hebben alles in het land. Waarom heeft Suriname geen schoenfabriek? Waarom heeft Suriname geen fietsfabriek? Waarom heeft Suriname geen luciferfabriek? Waarom heeft Suriname geen tassenfabriek? Zoveel mensen konden aan het werk zijn, toch? Ze hebben het bewust niet gedaan om het Surinaamse volk aan hun laarzen te hebben en ze met ze overal mee te slepen en ze als bedelaars op te laten stellen. En als bedelaars door de wereld te gaan. Als een Surinamer in Europa komt, de goeie niet nagesproken, dan hebben ze geen diploma op zak. Maar ze kunnen ook niet aan de bak. Omdat hun achterstand groot is.
Maar die mensen kunnen niet met het leven. Dus ze komen hier. En dan zijn ze pina. En we blijven pina. Waarvan wij Surinamers slimme mensen zijn. We hebben een land daar. Daar moeten we naartoe kijken. We moeten afrekenen. En allang hadden afgerekend met die Japra Hasses daar. We kosten srefi. Want meester die guest en leg was aan uitdrapen. Meneer Pengel interview aan man. Me bericht dat meneer Pengel. Sorry hè. Maar die life heeft geen meerwaarde voor de Surinaamse gemeenschap. Hier en zelfs over water. Dan moet je te man. Samen met de Cliff Limburg, a Brainman. Die weet het beter. Dan wat Chapra's zij collega uit Suriname wacht op hem. Maar amahula. You chat afvallen gogo nak panya insan toki anu. Kontaki. Suriname wacht op jou en jij kan Suriname dit. Je kan geen doen. En dat tengo draaien we kontek unu na oso. Dat tengo draaien verantwoord muski. No de digitale wereld in Sasserenang Elibi. En ik kom met Europa. En mek no dat is lekite monkey venua patata na een bakba en loange a strati. Na lesa sande alasane bos. Ja? Maar ik vraag me af. Als de regeringen in Suriname het heel graag met het Surinaamse volk. Het gaat niet om Suriname. Het gaat om het Surinaamse volk die erin leeft. Want Suriname is een naam. En dat doet hij naar een vaste stof. En onulek libisma. Dan de mensen die naar konden, nou we maken moeilijk. Door uw hebzuchtigheid, uw kortzichtigheid. Dan akkoord die we kort trouwen voor kan gos dondape. Maar als aan nog begin aan nou na idee. Als aan begin sessie, na before. Pede ma kies de voorouders voelen. Hoor de voor de gek. No gide scoro. No leer de sana zelf. Leer de op een bedrijf. Maar de leer de tak jago prani. Maar ina ma prani su. Ina ma pran MP. Ina ma pran burku. Ina ma pran tapasta. Ina ma pran wa fiets. Ina ma pran wa wagi. Huh? Dat de mij take a biggie money. Dat de mij go legalize. Dat mensen die gasten collega staan uit. Brother, if you siki, kan je nou wat trasiki you siki. Maar if you siki, dan ik vind het erg dat je siki op een manier dat hij. Ja, maar ik krijg bezoek. Ik kies bezoek. Isabi. Maar mine vind het tof. Mine vind het tof dat hij werigeri na onze reviso. Ja, aan een orako. Dus, na ala lespeki. Ala de man de rigeri na de strevi. Am logo mi batterij even. Am go dik say even. Want dat is maar attack den trorif ding. Ja, alle des maderi na de serie op onprofessionele wijze. En de onprofessionele wijze laten we massaal gaan onderzoeken waar we vandaan komen. En loop het volk niet te beloven dat je het kan, want je kan het niet. Wie is de biggie partij? Kom aan de macht. Wie is de biggie partij? Kom aan de macht. De man ook abi vroko nanga de man die bepaalt amoni in akondre. Wie is wat chi partij? Kom aan de macht. De man abi vroko nanga de man zij bepaalt amonopoli voor amoni in akondre. Omdat a regering alla de man die de in een assemblee allemaal op dubbele
salarissen. De maar dubbele money. Bedrijf die na kondre. Stranang. Chim bedrijf. Maar een hosselbedrijf. No een biggie staatsbedrijf. No de voor accommoderen afvallen. Ja. No een desandat no de. Dus if desandat ben de. Voor de maar accommoderen afvallen. Dan ube kan taki. Ja, desande. Guyana srefi op een tasfabriek. Guyana sref op een tasfabriek. Guyana sref op een pastafabriek. Guyana sref op een fietsfabriek. Serenang zou abi een fabriek. Ja? Brit misa meteen. A weinige bedrijfsdiensten aan. Ik wil nog niet zo enkele. Als maar zij ook in als niet zo enkele, nog op een salaris voor paien ziektekosten. En nog abi, wat man sabus kring, wat job die was maar zij passie. Nog op een salaris voor kan abi wat money voor kan paien ziektekosten. Nog maar pot heb je nog een boom scoren. Zou met pinas maar de. Omdat de regering nooit nog poti rand voorwaarden naar afspraken, naar gelegenheid die als er naar people. No woman no doa sandati. Isabito. En te uno doa sandati. Dan sabi taki na de probleem die si wo abitide na de. Allemaal ik kon de mij nak de slag. De mij kon je naar kondre, de mij nak de slag. Daarna moeten jullie kijken. Niet Suriname eerst, de Surinamers eerst. De Surinamers eerst. Dan de rest. Maar alles maar moest logo lip den kondre. Fukon fado in wankouru. Pe de manos rep no gwenti. Pe amoro moeilijk. En if u take a model dat i chare waka, da wadua moro betre sani, u char a jeugd fu Suriname, de wadi de Europa, de wadi da Suriname, go terug naar a basis. Wat no de, aan a basis, wat a basis no kon, sa kota basis no kon, tuk ba fetang au serefi, dan, de man die de dape, chan en de rest, dan they make wanga money. Ja, dat usa tan fetang au serep godoro. Mystery guest, Suriname, wacht niet op jou. En Suriname wacht ook niet op mij. Maar Suriname wacht op ons allemaal. Want jij kan geen verlichting brengen met in Suriname. Want als je verlichting had gebracht, dan had je met adviezen bij die andere regering moeten zitten. Maar je kan niets meer doen. Want Ichara, een heergemeenschap, go naar Panya. Zo simpel is het. Mensen, heel kort, zakelijk. En dat wil niet ja. Maar ik vind het alleen maar een beetje erg. Dat die... We go verkeerd, man. Ja? En dekade, ja, morgen betere upot wan brain man in a kondre. Lek wansma de shipaigo. Want a brain man sabitaki. If a waka go verkeerd au stotu, maar zomaar de ai anga opo ai ude. Tok we go stotu. Dus ja, enige wat ik kan zeggen. Er is more to come. Maar laten we teruggaan naar de basis. Want de bedrijf alles mij zorgen is zoeken voor die overheid. Zoeken voor die lanti. Zoeken voor die overheid. Zoeken voor die lanti. Zo zit dat gaan we wat toesma. En de mij tak ja na zo Suriname dikba. Suriname aan het buitenland.
Mi man, de man bewust, de man take voorbeeld over voor het buitenland, voor de man bij kan zitten zijn gisteren. Om een staatsbedrijf voor dit. Next no city. Tide na di. In een sasa city. Bolukampu, Chiswinki, Aisa, Avodo, Pepe, Chiswinki, ho ho ho. Dat is aan dat city. We verstaan dat. Dat is aan dat die one city. Maar next de fout. Ja, next de fout. Ene is amiga tegen hoe is de fout? Hoe is de fout? Hoe gos don denki? Ja? Hoe gos don denki? Want te you luku go you luku kom. Wie span of aan? En die pe mek moeite na gaan kondreren. NPS mek moeite toe. En op je zo NPS mek moeite. Maar de no just koro gino once maar ontwikkeling in het binnenland. De man mek moeite voor de chapra haas komoro gudu. De man mek moeite voor de VAPS komoro gudu. De man mek moeite voor somo nanga yonkifa de man komoro gudu. En nou, asem sani, e gebeur nu in de regering zie, na de regering zangwe. De man dat te you hoor corruptie. In stand. Au godoro, au de in lengte van dagen. En nou man op de imit dat wan chi partij moest komen. En dat chi partij op de moroboom. Op chi partij o abite maken nanga kulipsing. Want if suma mek op waston fabriek. Dan allemaal kies concurrentie. Dat politico coinatori. Alles aan klari. Maar moro vara, moro de, moro kanu de. Maar mo die ben dat bij Ivo. Ugo baka terug naar basis. Ugo luku sandi na kondre. Ugo luku sarde in a kondre. Sade man verwisselijk gunu. Paka onafhankelijkheid. Sade man te gunu zelfredzaamheid. En dat zelfredzaamheid bij de umprani. En una fuspang. De goseer you gruntu. Waarvan de man in het parlement tek de biggie hap. Official lijst. De principe bijna à la politieke partij min val aan no de. Official lijst. Patricia Etnel, dubbele functie. Allemaal dubbele functie, dubbele salaris. Allemaal. Wat blijft over? Wat blijft over? Niets blijft over. Dus zo zullen we ook doorgaan als een nieuwe politieke partij aan de macht komt. Die gaat ook zijn mensen een salaris moeten geven. Dan wordt het nog meer verdubbeld op de staatskas. Kom met zijn eigen mensen, wordt nog meer verdubbeld op de staatskas. Dat na hertori. Dus die soep wordt dunner, het wordt niet dikker. En nou je ik met een mystery guest, want controle president of een parlement en minister Amoucha ontwikkeling gaan naar binnenland. Er is niets meer van het binnenland over. Ze hebben alles kapot gemaakt. Zo ontwikkelen je Chago in binnenland. Mensen, ciao. Unak kusrevi, unak abramiere, vergeet me. Ciao.